We gaan eerst zoeken, of eerst een figuurtje uitknippen uit het karton. En dan geven we die op verschillende plakken dwang. En dan lijntjes ertussen. Kan we daar nou het karton oplezen? Maar dan is dat dan, hè? Nee, dat is wel veel, toch? Of maar we dan juist tinderpapier hebben. Dat is misschien beter toch witpapier gewoon. Maar dan kraakt het op. Hier zit de eerste lijn. Ja? Zuster? Dit er? Ja. Dat is aardig moeilijk. Ja, dat is echt lastig, hè? Nou, sure. Nou, wat is zo nu knippen en dan... Die van Jaren liep het er echt bot op. Heel knap. Ja, dit echt. Maar dit is meer een soort hoer zoals die is Dit echt. Juist. Ja. Ik wil nog een keer muziekje. Dit Ik dacht dat het heel makkelijk weer, maar het is toch wel lastig, jongens, hè? We hebben dit is een sizehoek. Ja, en die dat? Draaien, 4, 5, 6. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. En het maakt een viervoet bij zijn Is die wel 4 voet. Oh ja. Maar dit is size.